gevaarlik. Ja, Luda? Like, Luda wys nou vir julle, like, hy kan enige styl rap. Comment vir my jou intro, wat jy wil hê ek moet doen by die next video, wat ek gaan upload. Dan gee ek jou 'n shout-out ook nog daarby. Waarheid, maas, kinders, waarheid. Maar welkom terug by die Wild Emporium Action Channel. Baie dankie vir die nuwe subscribers. Soos julle gesien het gister, die eerste episode het gedrop van die Monday Rhymes. Comment wie jy dink die volgende week in maandag die persoon moet wees, wie op die tweede episode moet wees van Monday Rhymes. Wat ek het 'n request gekry. React op Wolfpack of Wolfpack featuring Luda G Offline. So shout out Main Sotas. Kyk jy man, die net shots. Pa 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 pa. So kom ons react op die move my bro man. En luister eens, wat sê die twee ouens hier so? Hoekom is hulle dan offline? Wat gaan dan nou aan? You know? Blikblok en bitter buiten meer se activiteiten behalve wij bestaan het in strijdige feiten van rappers wat music maakt voor andere rappers wat compete met rappers wat tot laat. Buiten, wacht, kost gaat terug my bro man. Je wil lekker hoor wat jy sê. Blikblok en bitter buiten meer se activiteiten behalve wij bestaan het in strijdige feiten van rappers wat music maakt voor andere rappers wat compete met rappers wat tot laat nachten op een stoepen hangen. Nis maakt soos Bos Steven. Zeker tijd na 12 getiep op een dans. Soos rappers wat laat nag op die hoeke chill. En wat nes maak soos duiwe. Shout out Wolfpack. Trout met die straat, die 45 is mijn levens maakt mijn side. Zeker zeg ik 16, zeg hoe ik klim met klams. Hij moves aan mijn broers en wat big expoel als die boeren toeslaan. Letterlijk dat assonantie klinkt clipskeer, maar componeer wat zelden synonieme zin speel. Sinneloosheid en soneer dat iewers in het donker hoekje dobe oor een rukbuk en plug om gehoor te gee. Soos 'n prinsipaal wat ongehoorsame bliksems aan die ore sleep tot net voor die groen bord om les te kan opsê. Met opzet opties op platforms openbaar wat upsetting is vir afstanding. Gemeente binne die Rijnklits community. Zij heeft nooit op je brein, maar die is bang voor change. Ze wil praten met die baas, zijn totaal gebruik. Ze wil koppel, dus alles jouw gedrag moet zijn. Het is zo makkelijk om bang te weten, zal jouw kap moet face. Yeah, lijn bij mijn brein, lijns cocaine. Sticky mooi klonk weer niet lekker. Onbeschoft en ongeleerd, maar nog eens kreeg mijn way. Ja, ik is 100 gevallen. Daai is die Luda G wat daar so spitty. Wie is daai? Okay, kom ek begin so. Hoeveel ouens is die Wolfpack? Hoeveel ouens is hulle? Is hulle 2, is hulle 3? Sê vir my in die comments asseblief, want ek weet, daai is die dieselfde ou wat gespit het aan die begin nou nie. Daai is 'n different ou hy. Okay. Yeah, meter van die plane, gas die soek net my wijn. Ik double cup van hij Hennessy en een barrels van pijn. Salut if, ons wijs vir hulle om capital te kry. Die jongens klim net soos die soos back in the day. But anyway, ek leer my kare gewoon uit. Hier's 'n paar kak wat ek van my bosak moet kry. Ons is die beste wat die game maar ooit kon kry. Ek is maar net eerlijk, julle aard nog geld so boetie na my. Some kind of rip klimmet, wat boete moet volstaan. Van mense wat miracles maak, is loop op 'n vol man. My bro man! Wat? Ek sê man, wie is die Wolfpack man? Ek sê Main Sotas my bro. Sy kan nog nooit my so excited maak. Julle sê nie is 'n meisie ook by nie man. Die rede hoekom ek excited raak is dat daar is baie min female MC's my bro. Wat even beter rap as die meeste male MC's. Ja,
Met wijn. Ik double kap van hij Hennessy en de bar op pijn. Salut in. Ons wijs voor hallo om kapitaal te krijgen. Die jongens kunnen niet zo zien, zoals back in the day. But anyway, ik leer mijn karen gewoon, ey. Hier is een paar kak wat ik van mijn boos af moet krijgen. Os is die beste wat ik bij maar ooit kon krijgen. Ik is maar niet eerlijk. Jullie uit nog als een poetsie naar mij. Some kind of ritme met jij. Wat boete moet volstaan. Van mensen wat miracles maken. Sloep op een vol maan. Mijn rijmen is hoger als je bug op druk. Rap bitch, jij wacht. Ze moet kijken te mak. Wacht. Man, mijn rijmen is hoger als je Some kind of ritme met jij. Wat boete moet volstaan. Van mensen wat miracles maken. Sloep op een vol maan. Mijn rijmen is hoger als je bug op druk. Rap bitch, jij. My rijme is hoor as jou buk op tik. Shout out vir jou, girl. Shout out. Wacht, ze moet kijken te mak. Van die Smith & Wesson is Richard, ze lijkt soos lus. En ik zie er om mistress is vol. Smith & Wesson is mos maar die pyp. Ze moet kijken te mak. Van die Smith & Wesson is Richard, ze lijkt soos lus. En ik zie er om mistress is vol. Oh, die Smith & Ze moet kijken te mak. Van die Smith & Wesson is Richard. Smith & Wesson, sorry, ek nou sommer ek die naam vergeet. Die Smith & Wesson kan ook 'n tong wees, né? Want sy sê die Smith & Wesson is reg as jy wil mik. Something soos hy sê. So dit beteken sy's reg. So kom vir my. My tong staan vir niks terug hier my bro. Ze lijkt soos lus. En ik zie er om mistress is wolfpak. Toe dat de skopses is. Capital F, time major en the mistress. Val terug of doe die toestip uit zijn lus is. Toe ik getrouwd was as a queen. Jane gaan jou ma so boos gespien. Zijn help of iemand niet te wien. Die is Nina, Missy Angeline. Ik breek je internet. Shout out Miss Angeline. Shout out. Nou, wat is die eerste twee ouens se name? Ik denk Luda kon nou die. Zijn help of iemand niet te wien. Die is Nina, Missy Angeline. Ik breek je internet, so ik blijf maar offline. Jouw visa zie bij mij, zij moet zeggen offline. Zij trap het lijn net zo mijn nek en zij is... Nee, wacht Luda, nee, wacht. Ik breek je internet so, ik blijf maar offline. Jouw meisje is hier bij mij. Shout out Luda G, mijn broer. offline. Ik goud wat aan mijn wolfline, zo seks aan mijn bovenlijn. Zo hou je pik, maar niks, ik krijg de zie of all time. Kop in mijn stijl, ik denk is ik, maar het zit een small mind. Mijn bitch, ik eet dat pussy op, ze is all mine. Ik is zo 2 in 1 pussy, Kijk hier mijn broer, man. Mijn bitch, ik eet dat pussy op, ze is all mine. Ik is zo 2 in 1 pussy, ik eet klom rijms. Stop al lijf, ik haal net af, hij fucking make-up. Voor die nice fucking drukklap, die is mijn game, zo pussy wake up. Zij zijn naar zijn fucking lijkt, loeders die je fucking strukt op. Je lekkenis was aan mij, slap zo ik doe hem af van mij. Vat de klok en dan drag ik het en ze bek weg. Peet ze mijn fregelen met haar gevlicht. Klom zijn soms, ze weet ik is echt. Ik greep je vreemd, kon het toe voor mij tegen. Jong, niet die pat, ik los in hem mee. Nice, shout out. Mijn broer, kijk hier. Shout out Luda G, mijn broer, man. Yo. Stop al lijf, ik haal net af, hij fucking make-up. Voor die nice fucking drukklap, die is mijn game, zo pussy wake up. Zij zijn naar zijn fucking lijkt, loeders die je fucking strukt op. Je lekkenis was aan mij, slap zo ik doe hem af van mij. Vat de klok en dan drag ik het en ze bek weg. Peet ze mijn fregelen met haar gevlicht. Klom zijn soms, ze weet ik is echt. Ik greep je vreemd, kon het toe voor mij tegen. Jong, niet die pat, ik los in hem mee. Krijg respect, hoor wat ik aan trek. Ik fuck hem op, los ze lekker in de beek. Hij wil zeggen dat ik als een te mee. Jere Luda, mijn broer, man. Die wolfpak in Luda G, man. Kijk hier, sê vir my in die comments, wie is die wolfpak? Ek het nou die meisie se naam vergeet. Ek vra groot verskoning hoor, dat ek jou naam vergeet het. Maar ja, die song het nou aan 'n ding aan my gedoen, my broer, man. Nou, gevaarlik. Ja, Luda. Like, Luda wys nou vir julle, like, hy kan enige styl rap. Hy gaan nog steeds shine op hy track. Maar kyk, jy moet nie vergeet om te subscribe.
Is Walden Pori X. Dei mama se kennis. Wow, Luda G, bra.